Kita mengetahui bahwa Tuhan selalu menyertai kita. Onze Immanuel, amen. Allah yang Immanuel. Laten we het volgende nummer zingen. Mari kita nyanyikan lagu berikut.
2, 3 orang yang berkumpul dalam namamu, En wij geloven waar 2 of 3 mensen in uw Engkau naam hadir deze di tengah-tengah zijn, kami. dan bent u in ons Dan midden. Engkau ingin memberkati kami. En u wilt ons daarin zegenen, Dan Vader. hari ini melalui firman-Mu, Door u via uw woord. suci kuduskan ampuni kami Bapa. En Vader, wilt u ons heiligen en reinigen en Dan ons vergeven. setiap pelanggaran ketidakpantasan kami Want alles niet behoort tot u, di Heer. dalam hati pikiran kami, Zowel in onze hart als onze gedachten. ya, ucapan kelakuan kami yang En in onze daden, maar ook de woorden die wij hebben tidak uitgesproken. pantas di mata-Mu ya. Dat niet, Heer, dat niet goed is in uw Kami ogen. ingin diubah pagi hari ini. En wij verlangen, Vader, om daarin de verandering in ons te Dan, hebben. mari Roh Kudus memberikan kami lebih lagi pengertian lebih dalam. En Heilige Geest, dat u ons daarin, Heer, dat we steeds dieper en die begrip mogen Sehingga hebben. kami lebih lagi mengerti akan rencana-Mu Opdat wij mogen begrijpen, Heer, u wil in di ons dalam leven. kehidupan kami, In onze leven. di tempat ini, Op deze plek. bahkan di online. Maar ook online, Heer. Teman-teman saudara kami yang mengikuti ibadah ini Tuhan, Die ons volgen, Heer, via die livestream. mari Kau juga jamah mereka. Dat u ook hen daarin zal, Heer, aanraken. Oh, yang sakit Kau sembuhkan, En zij die ziek zijn, yang dat u hen terikat geneest. Bapa Engkau lepaskan. En zij die gebonden zijn, dat u hen daar doet Mereka yang bevrijden. ada di dalam kekhawatiran, En zij die in angst leven, mari Bapa Engkau juga berikan mereka kepastian. dat u ook hen die zekerheid geeft, Heer. Kami percaya En wij geloven kuasa-Mu hadir di tengah-tengah dat kami. uw kracht in ons midden is. Karena Roh-Mu yang akan mengajar kami. Opdat uw geest ons daarin Roh helpt. Kudus Heilige Geest, yang pagi hari ini juga menyertai kami. die ook vandaag over ons zal ontvellen. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Kami berdoa dan mengucap syukur Wij bidden, maar danken ook. hanya di dalam nama Tuhan kami, Enkel alleen in onze Heer, Tuhan Yesus onze Heer Kristus. Jezus Christus. Amin. Amin. Silakan duduk Bapak Ibu. En Shalom. broeders en zusters, shalom. Saudara-saudara yang ada di tempat ini, selamat pagi. Zij die hier aanwezig zijn, welkom. Dan yang ada di online melalui live streaming. Die online zijn, die via de livestreaming ons Ya, volgen. kita masih ada streaming Facebook GSKI Rotterdam Bapak Ja, we Ibu. hebben dus Facebook, GSKI Rotterdam. Dan kita tetap menayangkan online En wij gaan het zeker steeds weer online daarin. sehingga dimanapun saudara berada pagi hari Zodat ini, waar u zich ook bevindt, saudara bisa bersama-sama dengan kami yang ada di Rotterdam. dat u met ons kan zijn hier in Rotterdam. Dan kita pagi hari ini sudah memasuki minggu yang terakhir bulan Februari Bapak Ja, Ibu. en we eindigen bijna het maand februari. Ya, sudah cepat sekali. Zo snel Ya, gaat het. di sini kita semua lagi terbangun dari winter slaap. Ja. Wij allen zijn hier eigenlijk al van onze winterslaap wakker. Di sini sudah mulai enak udaranya. Dus dat betekent Puji dat Tuhan. we zeggen, het weer is hier nu al een beetje behaagd. Tuhan Yesus baik, amin. En de Heer Jezus is goed, amen. All the time, Altijd. God is good. God is goed. Dan kita percaya, En wij saudara, geloven ya, bahwa kasih karunia Tuhan dat de itu liefde en de genade van de Heer untuk selama-lamanya. is voor eeuwig. Ya, karena Tuhan itu Want onze Heer, memang kasih onze adanya. God, is de liefde. Dan kita harus kembali En dan moeten we weer teruggaan. kepada kata percaya, saudara. We moeten teruggaan naar het woord geloven. Geloven, ya, katakan sama-sama geloven. Zeg samen het woord geloven. Ya, percaya. Geloven. Kalau kata percaya ini, En als we het hebben over het woord geloven, mungkin saudara kita udah sering mendengar. ja, horen we eigenlijk best wel vaak het woord. Kita sering mengucapkan. En spreken we ook vaak het woord uit. Tetapi kata percaya, Maar het woord geloven ya, saudara, harus benar-benar dipahami, wij waarlijk, ya, harus dipahami, harus dimengerti ja, moeten we waarlijk ook kunnen begrijpen van het woord dalam konteks yang tepat. in een gepaste context. Ya, kita memakai kata geloven, En wij gebruiken het woord geloven ya, dengan situasi atau konteks met een situatie of een context yang ada sesuai kita mengatakan kata percaya. met het, dus met dat woord geloven.
Ya, Bapak Ibu, harus ada konteksnya. Dus er moet een context zijn. Ada samenhang Er moet dus een samenhang zijn. waarom we gebruiken het woord geloven. Ja. Dus als wij zeggen, aku percaya kepada Tuhan Yesus Dus als wij Kristus, zeggen, ik geloof in de Heer Jezus Christus, ya, artinya dat betekent kita percaya dat wij geloven bahwa Yesus Tuhan dan Juru Selamat. dat wij geloven dat de Heer Jezus Christus de redder is. Ya, Hij is Heer Heer en redder. en Verlosser en Verlosser. Redder. Ya, kalau als we zeggen wij geloven in de Heer Jezus, kita percaya En wij geloven kepada Tuhan Yesus op de Heer Kristus. Jezus Christus. Artinya Dat betekent kita percaya dat wij geloven Dia adalah dat Tuhan God is, de Heer is. dan Juru Selamat. En de redder of de behouden. Ja, de redder. Yang mengorbankan Die dirinya zichzelf offert mati di atas kayu en salib sterven aan het kruis untuk menebus dosa-dosa kita. om al onze zonden daarin te bevrijden of verlossen. Ya, amin Bapak Ibu. Amen. Jadi oleh korban Tuhan Dus door het Yesus, offer van de Heer Jezus, maka dosa kita dihapus, dan is onze zonde, dat wordt er dan weggevaagd. ya, dan kita menerima En dan ontvangen wij vergiffenis. de vergevenis. Kita menerima pengampunan. Dan ontvangen wij de vergevenis. Ya. Karena tidak ada keselamatan Want er is geen behoudenis of redding di luar Tuhan buiten Yesus. de Heer Jezus. Ya. Dan ini udah harga mati. En dit is het prijs van het sterven. Dit zit al vast. Ja, dat zit vast. Ya, kalau harga mati bahasa Belandanya nggak ada. Oh, dat is niet. Kayak dit letterlijk Nee, kan je niet vertalen. Ya. Figuurlijk dan. Harga mati dat betekent het zit vast. Ja, dat zit dan vast. Dan Yesus is Heer en Verlosser. Bahwa Yesus itu adalah Dat de Heer Tuhan, Jezus Heer is Juru Selamat, en de Verlosser. dan tidak ada keselamatan En er is geen bevrijding of redding ya, di luar Tuhan Yesus. buiten de Heer Jezus. Bahkan di kolong langit juga nggak ada nama di atas segala nama. Ja, dus ook onder de aarde is er ook geen naam boven alle namen. Di dunia orang mati, De mensen die in de dodenrijk, di dunia orang hidup, in het rijk van de levenden, nggak ada nama er is geen yang naam dapat menyelamatkan die manusia de mens kan doen behouden of redden, kecuali dan enkel alleen Yesus de Heer Jezus Kristus dari Nazaret. van Nazareth. Itu harga mati En artinya dat is dus, udah nggak bisa dirubah-rubah. dat kan je dus niet gaan veranderen. Ada amin Bapak Ibu? Is er amen? Ya. Kalau kita nggak percaya Yesus En als we niet geloven in de Heer Jezus sebagai juru selamat, als de redding, ya berarti kita nggak menjadi orang Kristen. dan kunnen we beter geen christen worden. Ada amin Bapak Ibu? Is er amen? Ya. Udah kita berhenti aja menjadi orang Kristen. Dan stoppen we maar met het christen zijn. Karena inti keselamatan Want itu, de definitie, bukan definisi inti itu artinya the kern van de behoudenis, ya, itu adalah keyakinan, de kern van behoudenis is de zekerheid ya, dan penerimaan en de ontvangst bahwa Yesus itu adalah juru selamat. dat de Heer Jezus de redder is. Ya, itu inti dari keselamatan, saudara. The kern van de behoudenis, ya, the kern van de behoudenis is de keyakinan. Kern van behoudenis is dus de zekerheid Ya, dan penerimaan dan kita en percaya ontvangen dat wij geloven bahwa Yesus itu adalah dat juru de Heer selamat. Jezus de redder is. Ya. Tapi ada konsekuensinya, saudara. Maar er is dus een consequentie daarin. Ada gevolgennya. Ya. Ada urusan di dalam kata percaya itu. In het woord geloven. Ya, saudara bisa ngikut saya, amin? Kunt u mij nog volgen? Ya. Kalau saya tanya ya, saya tanya mana Andreas. Als ik aan onze broeder Andreas die vraag gaat stellen,
Saya tanya, Mas, minggu depan aan hem. ada orang mau pindahan, nanti kita datang ke rumahnya. Ja, volgende week. Ucapan syukur. Volgende week gaat iemand die gaat verhuizen en we willen een dankzegging Nanti daarin kamu houden datang in het kepada huis. sama saya ya. Wil je dan dan gaan we samen daarheen gaan. Ya, pasti Mas Andreas. En zeker zal Andreas dan saya zeggen, akan datang. ik zal komen. Nah, Mas Andreas nggak bisa bilang enggak. Want onze broer Andreas kan geen nee zeggen. Ya, selalu nolong orang. Hij zal altijd iemand gaan helpen. Iya. Tapi karena saya yang ngajak, Maar omdat ik hem daarin uitnodig, ya dia ikutin aja ya. dan gaat hij gewoon met mij mee. Padahal dia nggak kenal orang. Terwijl hij eigenlijk die persoon dus niet kent. Iya. Saya cuma nanya, yuk kok kita datang ya. Ik vraag alleen aan hem, kom, gaan we samen erheen. Ya, kita akan ada selamatan di sana. En dan gaan wij dus die dankzegging vieren. Ya. Dia cuma, ya oke. En dan zal Andreas gewoon zeggen, ja is goed, ik Ja, ga kan? mee. Pasti dia bilang, ya oke, Pak Sogi, kita datang. En dan zal hij zeker zeggen van ja, Padahal dia nggak kenal persoon. orangnya, nggak tahu siapa. En hij zal zeker zeggen, ja persoon, ik ga mee, terwijl hij die persoon niet eens kent. Nggak tahu apa memang benar orangnya mau pindah rumah. Ya. En of die persoon ook echt aan het verhuizen is, of is verhuisd. Tapi dia udah beri udah menyiapkan waktu, Maar hij heeft dus die tijd voorgenomen, menyediakan waktu, de tijd voorgenomen. udah latihan. Hij is al aan het trainen Kita datang. of oefenen. Jadi dia ada suatu tanggung jawab. Dus hij heeft die verantwoordelijkheid al. Dia berurusan dengan saya ya. En hij heeft dan in overleg met mij samen. Karena saya yang minta. Want ik had dus aan hem gevraagd Ya, untuk sama-sama datang. om samen daarheen te gaan. Ya. Nah, sama juga. En zo is het ook hetzelfde als. Ya, kalau kita mengatakan, Als wij zeggen, saya percaya ik geloof Yesus adalah Juru dat Selamat. de Heer Jezus de redder is. Ya, kalau saudara ngomong ya, saya percaya Als u dat zegt, ik geloof ya Yesus dat de Heer adalah Jezus Juru Selamat. is de redder is. Ya. Artinya Dat betekent saudara juga ada urusan sama siapa? dat wij ook te maken hebben met. Sama siapa saudara? Met wie hebben we dan te maken? Sama Tuhan Yesus kok. Met de Wah, Heer Jezus. ragu-ragu. Waarom gaan we Ini twijfelen? twijfelan saudara. Ya. Twijfel niet, God is er. Jangan ragu-ragu. Dus ga niet twijfelen. Ya. Dengan siapa urusannya? Met wie hebben we dan te maken? Tuhan Yesus. Met de Heer Jezus. Kalau saudara katakan saya percaya Yesus Als adalah je, Juru Selamat, als je zegt, ik geloof in de Heer Jezus die mijn redder is. jadi ada urusan Dus we hebben te maken ya mengenai keselamatan dengan Tuhan met Yesus. het woord redding met de Heer Jezus. Ja. U heeft dus te maken met de behoudenis, met de redding van de verlosser van Yesus Christus. Jadi bukan hanya mengaku, Dus we gaan het niet alleen toegeven jangan hanya diucapkan en saja. alleen met onze woorden. Yesus Juru Selamat, De redder, de Heer Jezus, de behoudene, Yesus keselamatan, de redding. tetapi ada gevolgnya, Maar saudara. er is ook gevolgen daarvan. Ada konsekuensinya, Daar is een consequentie. ada tanggung Er jawab, is een verantwoordelijkheid. ada urusan di dalamnya, Het saudara. heeft daar iets mee te maken. Ya, untuk itu, En daarom saudara harus tahu moeten wij weten apa itu selamat, wat de betekenis van het woord redding is. apa itu keselamatan. Wat de redding is, behoudenis is. Amin, Bapak Ibu. Amen. Ya, kalau secara letterlijk ya, En als we het letterlijk doen, secara harfiah itu als het selamat. letterlijk is behoudenis of redding, Ya, itu artinya kita terhindar dat wij dus ons van afwijken, dari sesuatu yang mencelakai kita. dat ons van verre houden van alles wat ons ongeluk brengt. Kita terhindar dari sesuatu yang We gaan ons afwijken. menghancurkan kita, yang membinasakan Ja, kita. we zorgen dus dat wij niet daar komen, daar waar ons kan stuk maken.
Apa yang membinasakan kita? En wat zorgt dus dat wij dus daarin, dat het niet goed gaat met ons? Wat zorgt dat wij verloren gaan? Ja, dat verloren of ten onder gaat. Yang mencelakai kita. Wat ons daarin ten onder gaat. Yang Zorgt. merusak kita. En ons daarin een stuk maakt. Ya. Nah, kalau kita kaitkan Yesus sebagai juru selamat, En als we dat zeggen van dat de Heer Jezus onze redder is. ya, yang dia kita katakan ya, En dat wij zeggen. kalau kita kaitkan Yesus sebagai En als we juru het selamat, uitspreken en zeggen dat Hij onze redder is. ya sudah pasti En dat is dan Yesus zeker mau membawa kita, dat de Heer Jezus ons wil brengen menghindari kita, en ons van verre houden ya saudara, dari neraka. van de hel. Ya, Bapak Ibu. Is er amen? Ya, dia ingin menghindarkan kita, Hij menjaga wil- kita, hij- melindungi kita, Ja, Hij wil waken over ons, wil zorgen dat wij niet daarin supaya gaan, kita ini tidak binasa, zodat wij niet ten onder gaan. kita ini tidak celaka, Zodat wij dus niet ten onder gaan. kita ini tidak rusak. En dus niet dat we daarin vernietigd worden. Yesus juru selamat De artinya Heer Jezus, de redder, betekent kita ini dihindarkan dat wij dus verwijderd worden Dari of zijn neraka. van de hel. artinya dari Dat betekent van hadiran Allah de aanwezigheid van God selama-lamanya. voor eeuwig. Ya. Sudah ngerti saya maksud? Begrijpt u wat ik bedoel? Ini sangat penting En het is sekali. heel erg belangrijk. Heel erg belangrijk. Mungkin kalau cuma dikatakan En als we alleen maar zeggen neraka, hel, surga, neraka, surga, ja, en als we het alleen hebben over hel en de hemel, agak zwart-wit ya, ja, dan is het een soort zwart-wit. agak lebih ya gampang, Dan is dangkal. ja, Dangkal het is een itu soort, artinya ja, dan is het soort voor ons een beetje zwart-wit zien we dan. Tapi ini mengenai hidup Maar hier gaat het om kekekalan kita, saudara. het eeuwige leven van ons. Ya. Ini berbicara En mengenai dit spreekt over hidup een leven setelah na kehidupan kita nanti. het leven van ons hierna. Ya. Kalau kita nggak memikirkan hal itu En dari als, sekarang, als we vanaf nu daar niet gaan over denken, celaka, saudara. ja, dan is het voor ons pech. Ya. Kita adalah orang yang paling sial. Dan zijn wij mensen die eigenlijk pech hebben. Lebih baik nggak usah Kunnen we gereja, beter nggak niet usah naar de kerk mengenal gaan Tuhan. en Ya, kan? we kunnen beter niet in God geloven. Jadi halnya ada konsekuensi. Dus er is dus een consequentie. Kalau kita percaya Yesus sebagai juru selamat Als wij zeggen dat de Heer Jezus een redder is yang menghindarkan kita dari en neraka, zorgen dat wij dus verhouden van de hel, ya, Bapak Ibu, broers en zusters, bagaimana proses percayanya itu? hoe is dan die proces van het geloof? Harus ada prosesnya, Er saudara. moet dus een proces daarin zijn. Karena kalau kita hanya mengatakan juru selamat, Yesus sebagai juru selamat yang menghindarkan kita dari neraka, En als we alleen maar zeggen dat onze Heer Jezus de redder is die zorgt dat wij verder zijn van de hel, itu berarti nggak otomatis, dan betekent dat saudara, dat het niet automatisch kita ini akan terhindar dari neraka. Dat betekent dat het niet automatisch is dat wij ons verhouden van de hel. Ya, ya neraka itu kalau saya bisa definisikan artinya, Als wij de definitie daarin van het woord hel, artinya itu tempat di mana kita akan dipisahkan hadirat Allah selamanya, saudara. dat betekent, als ik daar de definitie van het woord hel, dat betekent dat we voor eeuwig apart worden gehouden van God. Voor eeuwig verwijderd worden. Tapi selama-lamanya, Eeuwig saudara. verwijderd worden. Ya, dan saudara, ya saya harapkan gak ada yang En masuk ik hoop neraka, dat saudara. het ieder van ons niet naar die hel gaat gaan. Karena banyak orang yang belum tahu Want
vele mensen situasi Weet atau nog arti niet. neraka sebenarnya. Ja, want vele mensen weten nog niet het woord of de betekenis van hel. Ya, sehingga orang memikirnya Dat mensen die gedachten hebben van mereka cuma menertawakan kita aja kan. dat mensen alleen maar ons Uitlachen. uitlachen. Hel bestaat niet. Ya kan. Ja, dat ze ons alleen maar daarin uitleggen en zeggen van hel Ya biarin aja saudara orang-orang Dat geeft bilang niet. Als mensen dat ngomongnya zeggen tentang surga, neraka. en als iemand alleen maar zegt over, ja jullie hebben alleen maar over hel en hemel. Kita beruntung loh saudara. Kita Maar puji Tuhan. prijs God, Sudah mulai dari sekarang vanaf nu udah memikirkan. zitten we daar al te denken. Memang kita belum melihat surga, kita belum lihat neraka We ya. hebben nog niet de hemel of de hel gezien. Tapi apa salahnya mulai dari sekarang Maar wat kita is, memikirkannya? ja, wat is het maakt niet uit of we nou, het is beter dat we nu dan daarover nadenken. Kita verzekeren auto belum tentu autonya ditabrak, tapi kita udah verzekerd ya kan? Als wij de auto verzekeren en er wordt gelost, is het in ieder geval dat we al verzekerd zijn. Kees mau ke Indonesia, Kees die wil naar Indonesië. belum tentu di sana Het is nog sakit, niet zeker dat hij daar al Ziek wordt. ziek wordt. maar udah ada. Maar er is in ieder geval heeft hij al die verzekering, de zorgverzekering. Nah kita nggak tahu bagaimana En we weten niet surga, hoe de hemel is, tapi kita tahu neraka. maar we weten wel dat de hel, Kita percaya en wij bahwa neraka geloven itu dat adalah de tempat hel di een mana plaats kita is, wordt verwijderd, dat wij kita worden verwijderd, dipisahkan dari verwijderd hadirat. worden van de aanwezigheid van God. Kalau cuma 1 minggu sebulan, Als het maar een week of een maand is dat verwijderd van God, dat is dan niet erg. tapi kalau selama-lamanya, Maar als het gaat gimana, om saudara? eeuwig, Gimana? hoe? Eeuwig verwijderd van God. Ya. Untuk beberapa orang, Voor een aantal mensen, dunia ini de wereld adalah neraka. is al een hel. Iya kan? Kita sering dengar nggak, saudara? En vaak horen we het vaak niet. Ada bencana di mana-mana. Ja, er is een rampen, natuurrampen, oorlogen, de oorlogen. iya kan? Buat mereka itu udah neraka. Voor hen is dat al de hel. Menderita, Het sengsara, lijden, anak kecil yang kleinkind hidup die leeft nggak ada papa atau en mamanya, die geen vader of moeder hebben, ya, nggak ada makanan, die geen nggak bisa sekolah, voedsel hebben, geen eten drinken, geen school hebben. apalagi anak yang direcehkan, Zeker kinderen die dus misbruikt worden, itu udah neraka, saudara. dat is voor hen al een hel. Amin. Iya kan? Nah, kita di sini masih enak-enak. En wij zijn hier nog, ja, we hebben het hier nog Belum tentu fijn. saudara kita di Indonesia, Het is nog niet zeker dat de families in Indonesië mereka hidupnya zijn leven enak daripada kita. ja, beter of fijner dan wij hier. Itu juga sudah neraka, saudara. Dat is ook al hel. Ya. Tapi dibandingkan nanti neraka yang dimana kita akan dipisahkan dari hadirat Tuhan. Maar als je het gaat vergelijken met de hel dat wij straks verwijderd worden van Gods aangezicht, Ya, Bapak Ibu, broeders en zusters, ya. Itu sangat dat is helemaal mengerikan, saudara. angstig. Makanya kalau kita kembali kepada En daar, konteks, ya, als we weer teruggaan naar de Yesus sebagai context, juru selamat, kita dat percaya de Heer Jezus de redder is en wij daarin geloven bahwa Dia adalah dat Hij Tuhan God is, yang mau menghindarkan kita die ons wil gaan weghalen dari kebinasaan, dari kecelakaan, van de ongelukken, ya, menghindarkan kita dari neraka. ons verhouden van afzijden van de hel. Kita nggak hanya mengucapkan Yesus, ya, kita percaya Yesus sebagai juru selamat saja, saudara. Dan zeggen we niet alleen, gaan we niet alleen met woorden dat de Heer Jezus onze redder is, want dat is niet voldoende. Tapi kita harus melalui proses. Maar we moeten juist door het Proces proces percaya. heen, in het proces van het geloof. Karena sekali lagi, Want nogmaals, enggak otomatis het gaat niet automatisch. kalau kita katakan Yesus sebagai juru selamat, Als wij zeggen dat de Heer Jezus de redder is, ya, kita otomatis
dihindarkan dari neraka. Enggak, saudara. Ja, het is niet zo dat als wij zeggen dat de Heer Jezus onze redder is en wij dan weer verwijderd worden van de hel. Ya. Zo werkt Kalau het kita niet. cuma hanya mengatakan Yesus sebagai juru selamat, En als we alleen zeggen van onze Heer is onze redder tetapi kita nggak ngapa-ngapain, en wij doen daar niks mee kita nggak ada urusannya sama Yesus, en we hebben niks te maken met de Heer Jezus ya, kita cuman hanya sampai di otaknya aja. en dat blijft dat bij ons alleen maar in onze gedachten blijft Hanya hangen kita memikir. en dat we alleen Kita maar bilang, oh ya, Yesus Tuhan dan Juru Selamat. ja, en dat we alleen maar in onze gedachten hebben, oh ja, de Heer Jezus is onze redder. Ya, Bapak ini, Ibu, ini memang ada kuasa kegelapan ya. En dit is, broeders en zusters, dat er een boze krachten yang mencoba die probeert untuk membuat pelajaran-pelajaran di dalam gereja om de leer in de kerk te geven. hanya untuk sampai udah percaya aja. Om alleen om in de kerken die leer te geven van geloof maar. Geloven is wel voldoende. Gereja-gereja Kerken pengajaran-pengajaran yang vrijblijvend, die vrijblijvend zijn, yang sangat dangkal, yang sangat gampang. die heel eenvoudig wordt Kita gegeven. percaya aja. Ja, alleen geloven is voldoende. Ya. Nah, iblis juga tahu. Ook de duivel weet dat. Iblis lebih mengenal De duivel Tuhan kent, dari kita mengenal weet, Tuhan. Ya, al kent de Heer Jezus meer dan wij. itu umurnya iblis itu En de leeftijd van de duivel seumur is net zo oud bumi ini ada. als de wereld die bestaat. Nah, kita baru berapa sih di En sini? hoe lang, Paling tua berapa? wie is de, nou, en hoe lang leven we 84 hier? jaar hier in deze ruimte. Ja, in deze ruimte is het, ja, 84 Yang paling tua jaar. mami De mungkin oudste, ya di sini. een schoonmoeder. Sedangkan bumi sekarang berapa umurnya? En terwijl de wereld, hoe lang bestaat die al? Hoeveel jaar? Miliar tahun kalau Miliaran. Dus de leeftijd van de aarde is miljarden. Nah, iblis mah lebih En de duivel, lebih tahu ya. Ja, dus als we zeggen, dan is de duivel degene die meer weet. Amin, Bapak Ibu. Amen, broeders en Ya. zusters. Jadi proses yang benar itu, De ware proces van het geloof, proses percaya geloven. yang kalau kita katakan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Als wij zeggen dat de Heer Jezus onze redder is, Nah, ini harus dengan konkret mengikuti jejak Tuhan en Yesus. dan moeten wij dat concreet, op een concrete manier, de levenspad van de Heer Jezus gaan volgen. Itu kuncinya, Dat saudara. is de sleutel. Ya, mengikuti jalan yang ditunjukkan De voetsporen te volgen, dat het laten zien. yang Tuhan Yesus tunjukkan kepada Dat de kita Heer Jezus aan het ieder van ons supaya kita laten ini zien, selamat. zodat wij allen gered worden. Amin. Amen. Makanya kan Yesus En mengatakan, daarom zegt ook de Heer ik ben de Jezus, weg, de waarheid en het leven. Aku ik ben de adalah weg, de kebenaran waarheid dan hidup. en het leven. Ya. Yohanes 10 ayat 10. Johannes 10 vers 10, daar staat geschreven. Jalan itu bicara De weg mengenai spreekt over, ya, mengenai ya, bahwa dia dat hij bukan salah satu jalan tapi niet satu-satunya. de weg is, maar de enige weg. Ja, hij is niet één van de zoveel wegen, maar hij is de enige weg. Dia adalah jalan satu-satunya. Hij is de enige weg. Dia adalah kebenaran. Hij is de waarheid, Dia adalah kehidupan. het leven. Makanya dia berani En mengatakan daarom siapa yang durft hij ook te zeggen, datang kepada saya baru bisa wie tot mij komt, baru bisa datang ke Bapa. dan kan je pas naar de Vader komen. Amin, Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Nah, kalau kita katakan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, Als wij zeggen dat onze Heer Jezus onze redder is, nah konsekuensinya, de consequentie daarin is ya adalah kita harus mengikuti jalannya, dat wij zijn voetsporen moeten volgen. mengikuti jejaknya. Zijn
voetsporen moet volgen. Ja. Nah selama ini banyak orang yang tidak mengerti konsekuensi gevolgen. Ja, en tot nu toe begrijpen mensen niet de gevolgen daarin, de Kenapa consequenties mereka daarin. percaya Yesus sebagai Tuhan dan Juru Waarom Selamat? de mensen de Heer Jezus volgen als de eeuwige God, De eeuwige God, maar de redder. de redder, de verlosser. Ya, amin saudara. Selama ini banyak orang yang En nggak zolang nu mengerti. begrijpen vele mensen niet. Ya, kalau mereka cuma mengucapkan ya saya orang Kristen, saya percaya Yesus. Als zij alleen maar zeggen van ik ben een christen, ik geloof in de Heer Jezus. Dan dia adalah Juru Selamat. En Hij is mijn verlosser, mijn redder. Ya. Dan lebih parah lagi, En wat nog erger is, mereka merasa sudah selamat. dan denken zij al dat zij al gered zijn. Nah, saudara ini kan yang jadi rusaknya. En dit zorgt dus dat vele christen, dat het dus niet goed gaat met de christen. Stuk gaan. Ya tadi pagi saya dengar ya, En vanmorgen hoorde ik, katanya Jokowi udah jadi orang Kristen. Iya, benar Mas ya? mensen zeggen, Oh, gosip itu. ja, dus dat daar gaat de roddel over van dat de oude president Jokowi dus een christen is geworden. Saya bilang, En ik zei, mungkin kelakuannya Kristen. misschien de daden van hem, de daden dat het als christenen. Lebih baik begitu Het saudara. is beter dat dat zo is, je daden als christen, Daripada mengaku orang Kristen, dan dat je toegeeft dat je een christen bent, tapi kelakuannya maar je daden, je doen en laten, kelakuannya rusak. je doen en laten is juist helemaal niet goed slecht. Banyak ya jadi Velen. orang yang datang gereja. En het zijn niet alleen mensen die naar de kerk gaan, Banyak pendeta-pendeta maar juist ook yang rusak. vele voorgangers dat het gewoon echt heel slecht gaat. Sekarang kenapa orang malas ke gereja? En nu de vraag waarom vele mensen lui zijn of geen zin hebben ke gereja. om naar de kerk te gaan. Iya kan? Bukan masalah Het is niet het probleem door de liederen of het woord dat niet mooi is. bukan karena saai, Of niet dat het saai is. bukan karena sepi-sepi. Of dat het rustig is in een kerk. Orang malas datang ke gereja kenapa? Waarom mensen dus geen zin hebben om naar de kerk te gaan. Ini kok orang-orang Kristen. Deze mensen die geen zin hebben om naar de kerk te gaan, die zien dus en denken dan van, deze mensen zijn christenen. Tapi kelakuannya Maar hun karakter of hun daden, benar atau benar saudara? is het waar of is het waar? Lebih baik kita lihat orang kelakuannya seperti orang Kristen Het is beter om melakukan seperti Tuhan Yesus. Het is beter om in die mens te zien de karakter dat het als christenen en na te leven zoals Jezus. Masa bodoh agamanya apa? Maakt niet uit ongeacht het geloof van die persoon, Tapi karena dia maar omdat die persoon mengikuti jejak Yesus, de voetsporen van de Heer Jezus volgen hidup seperti yang Tuhan Yesus en jalani, de pad te volgen zoals Heer Jezus van ons itu yang lebih verwacht, berharga saudara. dat is meer waardevoller, Ya, toch? itu yang harus kita Juist daarin moeten wij dus die voorbeeld nemen. Kalau orang cuma percaya aja Tuhan Yesus sebagai juru En selamat, als iemand alleen zegt van als woord uitspreekt ons de Heer Jezus is de redder. dan merasa udah selamat orangnya, En denkt dus dat hij zelf al gered is. ya, tapi nggak ada konsekuensi. Maar er is geen consequentie van wat diegene heeft uitgesproken. Ya, itu mah bukan percaya En saudara. dan hebben we het niet, dan gaat dit niet over geloven. Sebab orang yang percaya Tuhan Yesus Zij die in de Heer Jezus geloven, harus menjalani hidup moet dus het leven, seperti hidup yang dijalani oleh Tuhan Yesus. moet dus zo leven zoals de Heer Jezus ook had geleefd. Ya. Percaya kepada Tuhan Yesus Geloven in de
Heer Jezus Artinya kita mempercayai betekent dat wij moeten geloven Dia dat sebagai jalan satu-satunya Hij de enige weg is yang dapat membuat kita ini masuk ke surga. en zorg dat wij dus in de hemel komen Kita ini diperdamaikan oleh Allah. en dat wij dus die vrede hebben met God Kita mengikuti jejak Tuhan en Yesus. volgen de voetsporen van de Heer Jezus. Yang artinya kita ada urusan dengan Tuhan Dat betekent dat wij te maken hebben met de Heer Jezus. setiap hari. Dagelijks, elke dag. Dat wij te maken hebben met de Heer. Di mana Tuhan Yesus memuridkan kita. Waarin de Heer Jezus ons daarin onderwijst. Ya. Kita ini dimuridkan artinya We worden onderwezen. Yesus itu Dat memberikan betekent kita contoh bagaimana kita harus menjadi anak-anak Allah. Onderwezen, dat betekent dat de Heer Jezus wil dat wij dus kinderen van God worden. Sesuai yang Allah kehendaki. Overeen met wat de Heer Jezus, wat de Heer wil. Yang tadi kalau kita tadi lagunya En wat we net het lied hebben gezongen. Aku untuk kemuliaanmu. Ik ben voor u glorie, heerlijkheid. Benar-benar kita En itu waarlijk dat wij kemuliaan leven Tuhan. alleen maar voor de glorie van God of die heerlijkheid van God. Persoalan hidup kita ini, En onze leven, ya, masalah yang ada de di dalam hidup kita, problemen in ons leven, ya, sebenarnya kita banyak sih masalah. eigenlijk hebben we allemaal problemen. of Puji Tuhan zorgen. kita punya masalah, ya kan? Prijs God dat we die problemen en zorgen Kalau hebben. udah nggak ada masalah lagi, Als wij die problemen of zorgen niet hebben, berarti udah tinggal di dat betekent, kerja Amsterdam di Westgaarde, saudara. ja, in Amsterdam heb je dus die Westgaarde, dus de begraafplaats. Di Oosterse Ja, begraafplaats. bij de Oost, in ieder geval bij een begraafplaats. Di situ tempatnya, saudara. En daar is dan de plaats van ons. Puji Tuhan kita punya masalah. Prijs Amin. God dat wij dus die problemen of zorgen Siapa nggak punya masalah? die hebben Yang di geen rumah ada problemen masalah. of zorgen. Hebben jullie thuis geen problemen of zorgen? Cuma masalah satu-satunya Maar de enige probleem of Ja. zorgen harus kita sebagai orang die percaya. wij als gelovigen Masalah hidup kita itu adalah moeten hebben, dat is het probleem van onze zorgen, van ons leven, persoalan hidup yang harus kita hadapi die wij moeten gaan meemaken. dan kita berurusan dengan masalah itu. En dat wij dus daarin, in die problemen en zorgen van in ons leven, Saudara, Bapak Ibu, yaitu kita harus berubah, saudara. dat is dat wij dus te maken hebben, dat wij moeten gaan Kita veranderen. berubah, Moeten gaan veranderen. Moeten gaan veranderen. sampai kita menjadi serupa dengan Tuhan Yesus. Veranderen totdat wij net als de Heer Jezus worden. Amin, Bapak Ibu. Amen. Ya. Itu masalah Dat is utama het kita. eerste probleem van ons. Persoalan hidup Het leven, het probleem van het leven, yang harus kita pikirkan itu waar wij moeten gaan bagaimana kita denken, ini berubah is hoe wij moeten gaan veranderen. sampai kita ini sama serupa dengan Tuhan Yesus. Ja, dus waarin wij moeten denken is hoe wij moeten gaan veranderen totdat wij zijn zoals de Heer Jezus. Masalah-masalah yang lain, Andere persoalan hidup yang lain, problemen, andere zorgen in ons leven, itu bisa dilewati. die kunnen wij dus overheen gaan. Bisa orang. Dus problemen en zorgen van ons, die andere kunnen we overheen gaan. Jangan kita berikan prioritas. En laten we daar geen prioriteit stellen. Prioritas kita Onze prioriteit, yaitu dat is bagaimana gereja ini, hoe deze kerk, jemaatnya, de gemeente, pendetanya juga ook de voorganger, harus berubah ook die moet gaan, hoe wij moeten veranderen. serupa dengan Yesus. En gelijk zijn zoals de Heer Jezus. Ya. Orang Kristen yang benar Een ware christen adalah orang Kristen zijn christenen yang pasti mengalami perubahan setiap hari. die Saudara. dagelijks veranderingen meemaakt. Tidak ada satu hari En er is geen één di dag mana orang Kristen waarin een christen tidak akan pernah adanya perubahan. die nooit verandering meemaakt. Itu Kristen yang benar, saudara. Dat is dus een ware christen. Ya, amin Bapak Ibu. Amen. Ya, gampang apa susah? Is het makkelijk of is het moeilijk?
Ya gampang-gampang susah. Ja, makkelijk. Moeilijk, makkelijk. Susah atau gampang? Is het makkelijk? Susah. Moeilijk of Is het moeilijk? Is het Ya makkelijk? itu Of is het susah-susah gampang. Tergantung saudara lihatnya dari segi mana. Het hangt af van hoe wij het zien. Amin Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Gampang apa susah? Is het makkelijk of is het moeilijk? Ya gampang-gampang susah. Ja, makkelijk, makkelijk, moeilijk. Iya kan? Tergantung dari Het kitanya. Iya. hangt van ons af. Amin Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Coba saudara bayangkan ya kalau Kunt u u voorstellen? dulu bangsa Israel En itu vroeger, want vroeger het volk Israël mereka dibawa Elohim Yahweh werd door Elohim Yahweh gebracht, door God gebracht. keluar dari Egypte, Ja, weggehaald uit Egypte, ya dari Mesir, van Egypte. di mana mereka masuk ke Kanaan, En zij dus naar Canaan gaan, ke beloofde land. naar het beloofde land. Mereka dibawa Tuhan God bracht hen masuk ke om binnen te gaan, tanah om te perjanjian. komen naar het beloofde land. Tapi mereka harus menempuh jarak. Maar ze moeten eerst die pad gaan, de weg Mereka moeten harus ze eerst. berjalan. Ze moeten eerst die weg gaan bewandelen. Ya kan? Ada yang mati di tengah jalan. En er zijn een paar mensen die ook te midden van de weg naar het beloofde land ook zijn Mereka gestorven. harus kira-kira 40 tahun En ongeveer 40 jaar jarak. moesten zij Mereka berjalan ke tanah naar, perjanjian. naar het beloofde land. Ya. Nah, kita sebagai orang En percaya, wij als gelovigen, kita akan memasuki langit baru, bumi wij baru. gaan als gelovigen naar een nieuwe hemel en nieuwe aarde. Kita akan memasuki Kanaan surga En wij gaan naar het hemelse Canaan dengan menempuh perubahan hidup. om door met die verandering, Kita berubah. dat wij gaan veranderen. Amin, Bapak Ibu. Ya. Sehingga nanti kalau Tuhan manggil kita, Dat zoals wanneer God ons roept, Dia melihat dan ziet Hij, Yesus yang ada di dalam diri dan kita. kan hij zien of de Heer Jezus in ons is. Ya. Karena kita udah berubah duluan. Omdat wij daarvoor al zijn veranderd. Ya, karena kita sudah melalui proses. Omdat we al door die proces zijn gegaan in het geloof, het proces Kita van geloof. menghidupi En we laten het leven, jalannya Yesus. laten leven wat betreft het pad van de Heer Jezus. Kita mengikuti jejak Yesus. En wij Ya. volgen zijn voetsporen. Kita mempraktiskannya ya. We hebben de praktijk gebracht hoe Jezus leefde. Bukan We hebben het dus in praktijk karena gebracht. Yesus, En niet karena Allah omdat God melihat ziet kita dat wij yang ada di dalam Yesus. die in de Heer Jezus is. Salah itu saudara. Dat is verkeerd. Karena ada pelajaran Want er is een leer dat zegt, yang mengatakannya begitu saudara. dat zo zegt. Karena Allah Bapa Want de melihat Vader ziet Yesus ada di de dalam Heer diri kita. Jezus. Ja, het leer dat zegt dat de Vader ziet dat de Heer Jezus in ons is. Karena kita percaya Omdat wij mengaku geloven Tuhan. en alleen toegeven, alleen met toegeven. Tapi selama hidup di dunia Maar zolang wij toen op aarde nggak leefden, ngapa-ngapain saudara. hebben we niks met dat gedaan, met dat stuk gedaan. Ini bahaya saudara. En dat is dus heel gevaarlijk. Ini ada pelajaran begini En saudara, er is yang dus een mengajarkan, leer dat leert, yang mengajarkan karena Allah melihat Yesus ada di dalam diri Ja, kita. want Masuk. God ziet dat de Heer Jezus in ons is. Dat is de leer die men heeft gegeven. Itu bahaya. En dat is dus gevaarlijk. Sangat bahaya. Dat is waarlijk gevaarlijk. Sangat bahaya Dat is saudara. heel erg gevaarlijk. Ya. Karena ini adalah ya, kalau tidak diajarkan En saudara. als we het niet gaan geven, Sama aja kalau kita lihat anak kecil dat is hetzelfde minum als... Coca-Cola, Ja, dus hetzelfde kan je als voorbeeld geven. Een klein kind dat fles cola, Coca-Cola, een fles cola. tapi Coca-Colanya itu sudah diracunin sama Ja, racun. dus een klein kind die zit een cola en die wil dat drinken. En maar die cola, daar zit al gif in. Iya kan? Dan kalau dia minum Coca-Cola, En als dat kind die cola dia die nggak al tahu giftig is. ada racunnya, mati saudara. En dat kind die drinkt dan zal dat kind dan gaan sterven.
Nah kita yang tahu ada racunnya, En wij die weten dat er gif is in die cola, ya kita teriak, dan gaan we juist schreeuwen naar dat kind. jangan. En dan zeggen we tegen, dan roepen we tegen zo'n kind van nee, niet drinken, toch? Entah itu anak orang, Of het nou, anak kita sendiri, cucu of het kita. nou ons Kalau kita kinderen lihat zijn, dia udah minum racun, of onze kleinkinderen of kinderen van een ander, zodra wij zien bilang diajarin jangan. dat het kind die cola die giftig is wil nemen, drinken, dan zeggen wij al van nee, niet doen, niet drinken. Sama kayak gereja juga Zo kan. is het ook met Kalau de gereja kerk. ngajarin Als een kerk leert, itu racun, als een kerk, pengajarannya racun enggak. ja, als een kerk leert en geeft van de leer is giftig Enggak menghindari kita dari neraka. en zorgt dat wij dus niet verwijderd worden van de hel. Terus gerejanya pendeta cuma diem aja. En de voorganger, terus. ja, die geeft alleen maar steeds die verkeerde leer en zegt eigenlijk van, nou, neem maar die gif. Bahaya nggak saudara? Is dat gevaarlijk of niet? Bahaya nggak Is sekarang? dat gevaarlijk of Dunia niet? ini. De wereld, wat de wereld betreft. Hah? Waduh, nggak bahaya, sangat bahaya. Het is niet alleen gevaarlijk, het is zeer gevaarlijk. Serupa dengan Yesus artinya, En saudara, gelijk zijn als de Heer Jezus betekent, serupa dengan Yesus kita ada perubahan hidup. dat betekent dat er, menjadi seperti serupa dengan Yesus. dat betekent dat er een verandering is in ons leven en gelijk zijn als de Heer Jezus. Dat betekent het leven, Yang tidak dibelenggu oleh dosa sama sekali. dat betekent dat het helemaal geen zonde, totaal geen zonde is in ons leven. Walaupun dia hidup, dia bergaul sama orang-orang berdosa. Ja, de Heer Jezus, ook al hij leefde hier op aarde toen, Tapi dia nggak berbuat sama sekali dosa. ook al ging hij om met andere mensen, ondanks dat had hij helemaal geen zonde begaan. Ya mungkin saudara bilang, ya karena dia Tuhan, Ja, masa dia bisa berdosa. en Ya, misschien enggak, saudara. denkt u van ja, omdat hij Jezus is, omdat hij God is, denkt ja, Nee, hij is 100% hij mens. is 100% mens, Maar dia juga 100% Tuhan. Artinya hij is 100% mens, maar ook 100% dia God. mengenakan logos, firman Allah, Dat betekent dat hij het woord, het logos van God draagt, sehingga dia dikuasai oleh Allah. waarin God hem dan die macht of die kracht geeft. Hij wordt beïnvloed, Ja, bezet door God, zodat hij niet kan zondigen. Maar hij kan nog wel zondigen. Tapi dia bisa berdosa Maar karena hij dia kan dus, manusia. ja, Tapi karena dia dipenuhi oleh omdat hij vervuld wordt met het woord, sehingga dia tidak bisa berdosa. waardoor hij dus niet die zonde kan begaan. Karena tujuan hidupnya Want zijn doel hanya untuk berkenan is alleen behaagd zijn, dan menyenangkan Bapa di surga. behaagd zijn voor de Vader in de hemel. Nah ini juga definisinya kekudusan begitu saudara. Zo is ook de definitie van het woord heiliging. Ya seperti firman Tuhan minggu Zoals lalu. het woord van vorige week. Minggu lalu firman Tuhan Vorige week was het mengajarkan woord kita di sini. dat ons leert Kita menghadapi masalah hidup dat dengan wij apa? problemen en zorgen in ons leven Dengan kekudusan. gaan benaderen met heiliging. Melawan saudara masalah hidup. Het meemaken met de zorgen en de problemen in ons leven. Melawan itu artinya hoe wij onze problemen moeten overwinnen door heiliging. Melawan persoalan hidup, melawan masalah hidup dengan kekudusan. Met de heiliging moeten dan de problemen zo gaan benaderen Overwinnen. of overwinnen. Ja, niet alleen benaderen. Hoe overwin je de problemen? Door heilig te leven. Dengan kekudusan hidup. Met heilig leven. Kekudusan hidup itu Heilig leven betekent menyenangkan, berkenan kepada Tuhan. behaagd zijn in God. Amin Bapak Ibu. Ya, kita berkenan, Behaagd zijn kita menyenangkan Tuhan. en behaagd zijn, God behagen. Karena nanti saudara satu hari nanti Want er zal een dag komen kalau kita akan melihat kemuliaan Allah als wij de heerlijkheid van God zien. yang begitu dahsyat, Hoe geweldig, bijzonder,
baru kita mengerti En dan pas kunnen we begrijpen, pada saat itu ya. op dat moment, Memang satu-satu tujuan hidup en kita het di enige ini, doel van ons hier op aarde, yaitu bagaimana kita ini berubah is hoe wij veranderen menjadi serupa dengan Yesus. en zijn zoals de Heer Jezus. Tidak ada tujuan-tujuan En er lain. is geen andere doel meer. Kalau udah kita mau fokus, En als we ons al gaan focussen tujuan kita hidup berubah, en dat onze leven gaan veranderen, Yesus, zoals de Heer nanti Jezus, yang lain akan dalam segi otomatisnya, saudara. dan zal de rest, de ander zal dan automatisch daar Studi gaan. kita, Onze sekolah studie, kita, onze studie, keluarga kita, onze gezin, pekerjaan, het pelayanan. werk, de bediening, Ya, saudara, itu akan dat zal allemaal diberkati Tuhan. gezegend worden, ook gezegend worden door God. Ya. Tapi kalau kita memfokuskan terlebih dahulu rumah tangga kita, Maar als we pekerjaan kita, alleen pelayanan eerst- kita, Maar tapi als- kita nggak berubah sama sekali seperti Tuhan Yesus, Maar als we alleen eerst ons focussen op dat niet willen gaan veranderen, ya, Bapak Ibu, ya sia-sia, percuma. dan heeft het, ja, dan is het voor niks. Kalau kita makin serupa dengan Yesus, En hoe meer wij op de Heer Jezus gaan lijken, memiliki pikiran dan perasaan gedachten seperti en Yesus, gevoelens zoals de Heer Jezus, di mana Dia itu menghormati, mengasihi Bapa, waarin Hij zijn Vader eert dan mengasihi, en hem lief heeft, ya, sepantasnya, ya, hidup kudus artinya menyenangkan, dus berkenan. heilig leven, behaagd zijn, Ya, kita saudara akan mengalami keselamatan. dan zullen wij de redding gaan ervaren. Kita akan mengalami sendiri Dan zullen we het zelf gaan ervaren bahwa keselamatan dat itu de redding lebih dari meer is kita ini dihindari dari dan dat neraka. wij dus afgescheiden worden van de hel. Ya. Tapi keselamatan itu Maar de artinya redding kita betekent dikembalikan ke dat wij rencana yang semula. teruggaan naar de oorspronkelijke plan Kita ini menjadi seperti Tuhan en te Yesus, zijn zoals de Heer Jezus. memiliki pikiran dan Een perasaan gedachte en gevoelens te yang hebben Tuhan Yesus juga alami. die de Heer Jezus zelf ook heeft ervaren. Dan kita harus mulai dari sekarang. En het moet ook memiliki vandaag, perasaan seperti ini, bahwa seakan-akan kita besok udah mau mati, saudara. ja, we moeten zelf ook die ervaring hebben dat zelfs wij het gevoel hebben dat wij morgen komen te sterven. Ya. Apakah kita udah memiliki sifat-sifat karakternya Of wij de- Tuhan Yesus atau belum? Of wij de karakter hebben van de Heer Jezus hebben of niet. Ya. Jangan sampai nanti Tuhan manggil kita, ya kitanya masih berantakan, saudara. En het moet niet zo zijn dat als de Heer Jezus ons heeft geroepen en het is nog niet helemaal goed met ons, het is nog rommelig in ons leven. Jadi jangan heran, Dus saudara, verbaas je niet kalau ada orang Kristen als een christen, ya, yang kelakuannya lebih buruk, lebih jelek, ja, lebih parah, dus verbaas je niet als een christen zijn karakter erg is, daripada orang-orang yang bukan Kristen. ernstig is dan de karakter van de niet-christenen. Karena mereka memang tidak benar-benar percaya kepada Yesus. Omdat zij waarlijk niet in de Heer Jezus geloven. Percayanya cuma di dalam En alleen mulutnya, bibirnya. geloven het alleen uit hun mond. Percayanya cuma pakai kalung salib. Ja, en alleen geloven met dat ze dragen een kruis als ketting dragen. Tapi kita harus menerima lawatan Maar dari we Tuhan, saudara. moeten ontvangen de aanwezigheid van God. Ya, Bapak Ibu. Broeders en zusters, Kita harus mengalami we hadirat moeten Tuhan setiap hari. ervaren, ja, dagelijks moeten we ervaren de aanwezigheid van God. Dat betekent Merubah diri. onszelf daarin veranderen. Ya. Hidup orang percaya itu seperti organisme, saudara. Ja, het leven van een christen is net als een Organisme, ada suatu kehidupan, een organisme. ya, Dat er een yang leven ada en beweging in het leven, ada progresifnya, dat saudara. er een Perubahannya. dat er een verandering is. Ya, kita harus menempuh, kita harus ada mengalami We perubahan moeten een ervaring hebben, demi een perubahan verandering hebben,
yang membuat kita ini semakin lama semakin tidak bercacat celah. Verandering moet er plaats zijn totdat we onbevlekt zijn. Kita ini merenungkan kasih Allah, Wij overdenken de liefde van God, bahwa kita ini harus hidup opdat wij leven untuk kemuliaan Allah. moeten leven voor de glorie of de heerlijkheid van God. Apakah bisa itu Pak Ivan? Is dat mogelijk bij van? Ini perintah Tuhan, saudara. Dat is de regels of de wet van God. Bukan perintah dari En gereja niet ini, de regel of de wet van de kerk. ya, bukan dari sinode kita. Of niet van onze Tapi synode firman zelf. Tuhan mengajar. Maar het woord van God leert ons. Ya, jadilah sempurna Wees volmaakt. seperti Bapa kita di Zoals de Vader in de hemel ook volmaakt is. Amin Bapak Ibu. Is er amen, broeders en Yang sempurna zusters. seperti Bapa Volmaakt zijn zoals de Vader dan serupa dengan Kristus. en gelijk zijn als Dan Christus. itu tujuan hidup kita. En dat is het doel van onze Ya, leven. adanya perubahan setiap. Dat er een verandering, dagelijkse Jangan verandering kita zal plaatsvinden. susah berat, En niet zeggen van het is zwaar, het is moeilijk. tapi memang diajarin gak gampang, saudara. Maar het wordt ons ook geleerd dat het niet makkelijk Mengikuti is. Yesus itu De Heer Jezus walaupun volgen, susah berat, ook al is het moeilijk, ook tapi al is het itu zwaar. jalannya yang Yesus juga jalani. Maar dat was ook de weg die de Heer Jezus moest gaan Kalau Tuhan bewandelen. kita jalannya begitu, En als de weg van de Heer Jezus zo was, ya siapa kita, saudara? wie zijn wij dan? Ya, yang tidak ikuti Die niet volgen, Tuhannya. zijn Heer volgen. Amin. Haleluya. Saudara, diberkati firman Tuhan pagi hari ini. Gezegend het woord van God. Amin. Baik, tapi susah ya apa-apa. Ja, bij Vaan, ik ben zeker gezegend, maar ik vind het best Selama wel. saudara masih bilang susah, Zolang u zegt van het is moeilijk, berarti ada tantangannya ya kan? dan betekent dat er tekenen zijn. Daripada orang yang bilang, gampang. Dan dat iemand zegt van oh, maar dat is makkelijk. Besok saya akan lakukan. Ja, morgen ga ik dat waarmaken. Ketemu minggu depan, Maar men ziet dan degene die dat zegt dat het makkelijk is, zie je die persoon volgende maand. sama aja nggak berubah-ubah. Ja, zie je die persoon volgende maand, terwijl die persoon had Tapi kita gezegd nggak lihat kiri kanan. Amin Bapak Ibu. Dan kita lihat dat hij niet verandert. masing-masing sama Tuhan. Maar we gaan niet naar een persoon kijken, we gaan naar onszelf kijken. Puji Tuhan. Prijs God. Ya, berbahagialah kita yang mendengar Gezegend zijn firman zij Tuhan die het woord van God hebben dan gehoord yang melakukan. en mij die ook in daden brengt. Amin. Haleluya. Terima kasih Bapak Ibu yang sudah memberikan persembahan di tempat ini dan Dank u wel, broeders en zusters. minggu depan Bapak Ibu, minggu pertama De eerste week van de maand kita akan mengadakan perjamuan kudus di hebben tempat wij dus ini. de avondmaal. Ya, jadi saudara untuk saudara yang tidak hadir, Voor hen die niet aanwezig saudara yang zijn. dapat melihat live streaming Of u ziet het via de livestreaming, di GSKI Rotterdam Facebook de GSKI Facebook. dan juga bisa ditayangkan di YouTube. Ja, maar we zetten het ook, u kan het ook voor ons volgen via de YouTube. Haleluya. Mari Bapak Ibu kita akan bangkit berdiri, kita Laten we akan allemaal gaan berdoa opstaan, laten we gaan bidden. dan kita juga nyanyikan lagu. Kita renungkan kasih Tuhan. Haleluya. Bapak kami ucap syukur terima kasih atas firman-Mu. Vader, wij danken u voor uw woord. Pagi hari ini di mana Kau telah memberkati kami oleh kebenaran-Mu. Dat u ons zegent in die waarheid van uw Dan woord. kami mengucap syukur terima En kasih wij danken u, Heer, atas tangan-Mu di dalam voor uw setiap hand kehidupan kami. in onze leven. Oh betapa berharganya Hoe waardevol het is, Yesus Kristus di dalam hidup Jezus kami. Christus in onze leven. Sehingga Engkau mengubah hidup kami. Dat u onze leven daarin verandert. Engkau ingin supaya kami melalui proses percaya, En u verlangt, Heer, dat wij door die proces in het geloof menjalani kehidupan Yesus, en te bewandelen de voetsporen van Jezus. mengikuti jejak Kristus. Maar ook het doen het laten van de Heer Jezus te volgen. Dan kami adalah orang-orang yang sangat beruntung pagi hari En wij zijn mensen die geluk hebben untuk di mana mendengar pelajaran yang Engkau ingin supaya cepat kami Wij dilakukan. zijn mensen die geluk zijn, die een leer mogen hebben en ook daarin mogen Terima leren. kasih Bapak Saudara. Dank u wel, Hemelse Vader. Kami berdoa juga pagi hari ini bagi mereka yang sedang sakit. En we bidden ook voor hen die ziek zijn, Mari Bapak, kiranya tangan Tuhan juga opdat de arm van God menjamah melawan over hen zal raken en over hen waken. untuk jiwa orang-orang saat ini. Kami berdoa khususnya juga untuk Cynthia En yang we sedang bidden ook sakit. weer voor Cynthia, Heer, die ook ziek Mari is. Roh Kudus menjamah melawan. Vader, dat u ook
sedang dihadapi oleh sakit penyakit, die ziek zijn, masalah, problemen pergumulan, hebben. mari Bapa di surga Engkau menjamah Vader in de hemel, dat u ook over hen zal ontfermen en hen raken. dan kiranya hadirat lawatan-Mu menyertai mereka. Ja, en dat uw aanwezigheid, heren, daar ook met Di hen mana zal pun zijn. mereka berada. Waar men zich ook Engkau telah bevindt. membawa kami di dalam bulan Februari ini Dat ya u Tuhan, ons hebt gebracht in de maand februari. dengan penuh sukacita dan sejahtera, Met blijdschap en vrede. dengan penuh tantangan pergumulan itu, En met vele problemen en zorgen. tetapi Engkau menyisakan orang-orang yang masih setia mengikuti. Maar u, heren, houdt apart weer zij die nog trouw zijn en gehoorzaam zijn. Dan ini adalah anugerah yang terbesar. En dit is de grootste genade, Di heren. mana kami dapat selalu merenungkan kasih. Dat wij Heer steeds mogen overdenken, Heer, van uw liefde. Kau membawa kami, En u menuntun brengt kami, ons en leidt ons. mengiringi kami untuk masuk di dalam rencana. En leidt ons, Heer, naar uw plan. Dan mari Bapa di surga, En Vader in de hemel, berikan kami hati, dat u ons voorziet van een hart. berikan kami di mana seperti Tuhan Yesus, Zoals de Heer Jezus. Kau bentuk setiap dari kami, U vormt een ieder van ons. sehingga kami hidup sesuai dengan kehendak Opdat wij mogen leven overeen met die van hanya untuk kemuliaan. alleen maar voor uw heerlijkheid en glorie. Haleluya. Mari Bapak Ibu kita jadikan lagu ini. Kita jadikan lagu ini sebagai doa kita. Kita katakan gini, aku merenungkan kasih-Mu ya Tuhan. Betapa baiknya Engkau menerima kami, membawa kami berubah kedewasaan-Mu. Mari Bapak Ibu kita katakan. Kita merenungkan kasih-Mu. Dalam kisah
Bapa menjawab akan doa-doa kami. U hoort, Heer, onze gebeden. Bagi kami hidup ini adalah Voor ons is het leven, untuk Heer, kesenangan-Mu. alleen om U daarin te plezieren. Dan bentuk setiap dari kami En vormen ieder van ons, Heer, sesuai kehendak kami. zoals alleen overeen met die van U. Kami percaya En wij Bapa geloven, Heer, setiap cerita doa-doa kami. dat U ons gebeden hoort. Karena kami berdoa Opdat wij bidden. bukan hanya untuk kami kepentingan kami, Niet alleen wat voor ons belangrijk is, tetapi semuanya untuk kemuliaan-Mu. maar enkel alleen voor uw glorie. Jaga lindungi akan setiap anak-anak-Mu di tempat ini, Waak, ontferm over uw kinderen, dimanapun mereka berada. waar men zich ook bevindt. Pagari dengan anugerah-Mu yang En omringt ons, Heer, met uw liefde. kasih karunia-Mu En uw liefde, membawa Heer, kami untuk lebih lagi dibentuk, brengt ons, Heer, totdat we meer worden gevormd. sehingga kami dapat melihat kemuliaan-Mu. Opdat wij mogen zien uw glorie. Dan Engkau melawat jejak langkah-langkah kami di hari-hari yang akan En datang. dat u, Heer, ontfermt over de stappen die wij nemen, Heer. Persiapkan kami untuk memasuki bulan yang baru bersama En ons klaar gereed maakt, Heer, om, Heer, een nieuwe maand in te gaan. Jauhkan dari kami dari segala mara bahaya, Ons verhouden van alle gevaren. dan kami serahkan kembali kehidupan kami di dalam tangan-Mu. En in uw handen leggen wij onze leven. Setiap pekerjaan, Het werk, rumah tangga, onze gezin, sekolah, pelayanan, onze apapun kami opleidingen, lakukan, de bediening, wat we ook doen. Engkau akan memberkati kami itu. Dat u ons daarin zal zegenen, Heer. Terima kasih Bapak Dank u Saudara wel, Hemelse untuk Vader, hadirat-Mu, voor uw aanwezigheid. untuk bimbingan-Mu di dalam ibadah ini dari awal tengah sampai Van akhir. deze gemeente, van de dienst, van het begin tot het einde. Dan kami ingin mendedikasikan juga Tuhan setiap pertemuan kami pagi hari ini. En Heer, ook, Heer, onze samen Dan zijn. jikalau kami masih melayani-Mu, mari urapan-Mu ya Tuhan. En als wij straks ook u gaan verder dienen, Menyertai Heer, over akan ons anak-anak-Mu yang zegenen. melayani-Mu. En ook ontfermen over u, de kinderen Dan die u fellowship kami juga sebentar. en ook onze samen zijn, dat u ook daarin zal zegenen. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Hemelse Vader. Kami mau mengangkat tangan kami saat ini En we richten onze handen op untuk menerima berkat dari Bapa di om te surga. ontvangen de zegen van onze Dan Hemelse terima Vader. Bapak Ibu En ontvang, broeders en zusters, berkat dari Bapa di surga. de zegen van onze Hemelse Pulang Vader. dengan damai En ga sejahtera. heen met vrede, Kasih karunia dari Tuhan Yesus liefde en genade van de Heer dan Jezus. persekutuan bersama-sama dengan Maar ook Allah gemeenschap met de Heilige boleh Geest, menyertai saudara dat over ons zal ontvangen. melalui tempat ini Vanuit deze sampai plaats selama-lamanya. tot in eeuwigheid. Dalam nama Tuhan In de Yesus, naam van de Heer semua kita Jezus katakan zeggen wij allen. Amen. Amen. Tuhan Yesus berkati.